Nou, ik denk dat het belangrijk is om in deze fase even te zien dat we een paar weken sinds heel maart dat er steeds minder koe. Dus de angst dat die voort is. En dat we nu steeds meer zorgen naar wat er wolk in. Er is al een heel skoft een hele bijzondere positieve energie in de stad. En ik denk dat de kracht van nu is dat mensen elkaar wat meer opzoeken om te zien wat er wolk in. En hoe kunnen we de komende weken, de komende simmer, nog een stukje goed maken van wat we lezen litten hebben. En hoe kunnen we naar Boetenta zien litten, aan heel Nederland, Noord-Nederland, dat het hier een prachtige stad en regio is waar mensen welkom in binnen. Ik denk dat wat hier achterlaat al een van de onderdelen is. Dit is uiteindelijk een initiatief wat misschien wat stimuleert is toch een paar keer bij elkaar te komen. Uiteindelijk is er een ondernemer die het zelf onvregen had. Maar we maken elkaar, we houden elkaar scherp, we jutten elkaar wat op om tot goede plannen te komen. En ik denk dat dat nou de fase is waar we in zitten. En vanuit dit punt zorgen we steeds meer naar wat er wolk in. De activiteiten die we graag willen, die kunnen nog net heel dol. Evenementen zijn nog verbinden. Maar we proberen heel duidelijk op te zoeken naar wat er wolk in. Want de mensen willen gewoon uit en willen gewoon naar Dokkum en naar Noord-Friesland. Een van die dingen zou een reuzenrad en een mooie draaimolen wezen. Helaas is de gemeente samen met de veiligheidsregio nog net zo fier dat ze het tasten kennen. Maar zodra dat kan, en we kloppen om die door. We moeten natuurlijk net vergeten dat die angst die er bij het publiek is en die natuurlijk gierig is en nog wel wat zit. Dus we moeten dingen die we doen, maar we vooral wel veilig doen. En het mensen natuurlijk een gevoel hebben dat we die 1 meter afstand behouden kunnen. In die plannen die we hebben zit dat al hierin. Dus als we doen, dan is het absoluut veilig. Dan zullen dat absoluut geen grootschalige evenementen binnen, want dat mogen we net willen. Maar een terrasversterkende, binnenstadversterkende activiteiten. Nou, wat liedse muziek, wat kleine kunsten, een goochelaar, wat straatartiesten. Een beetje straatfestivalachtige sfeer. Best de drukte die we hier met een paar grote feesten kennen, dat we die wat spreiden. De energie en de positieve instelling is er van iedereen, van alle ondernemers, van de horeca, van de politiek, om binnen de mogelijkheden zo vol mogelijk uit te halen, uit tussen simmer te halen en die misschien te verlengen. Want dat is denk ik de uitdaging, omdat wat we verlengen in de maanden maart en april, dat we dat in september en in oktober dat we dat wat goed maken kunnen.